Zijn Facebook met plezier, heeft er een foto op gezet. Wist jij dat ik dat kan? Ja, zelfs deze oude man ontdekt nu het internet. Mijn pa, hij weet nog hoe het was, zonder laptop in de klas, geen mobieltje aan zijn oren. Hij schrikt, waar heb ik op geklikt? Het hele beeld dat rookt en fikt, al zijn bestanden weer verloren. En in de ogen van mijn vader zag ik plotseling paniek. Ik was een kind en wist niet beter. Mijn vaders vulpen is antiek. Flatgebouw, verdieping 8, heerst altijd onrust in de nacht. Mensen op straat die ik niet ken. En staan te dealen op de straat. Ze schreeuwen daar tot 's avonds laat, maar het is waar ik geboren ben. De school, ik weet nog hoe het was. De allochtonen in de klas, die haat en nijd aan beide zijden. Een eigen god, een eigen taal. Het is een lijp na naal, ze zullen eeuwig blijven strijden. En in de ogen van mijn vader zag ik plotseling paniek. Ik was een kind en wist niet beter. Mijn vaders vulpen is antiek. Wat leefde zij eenvoudig toen? Het heette toen nog negerzoen. De discotheek stond op de hoek. Meer dan eens stikkie geprobeerd. De drugs getolereerd. Voor een breezer gaan ze uit de boek. Pas maar op voor Loverboys, we kijken samen naar The Voice. We leven in een multiculti. Hij doet een test, dan kun je zien. Hij vreet onveilig met Justine, Rosa, Annie, Trudy en Karel. En in de ogen van mijn vader zag ik plotseling paniek. Ik was een kind en wist niet beter. Mijn vaders vulpen is antiek. Een mooie tijd, maar dat was toen. Geen enkele norm meer of fatsoen. Maar wilt u wel even zo eerlijk zijn om aan te geven of u vegetarisch heeft aangegeven, omdat we daar net genoeg van hebben. Dank u wel en eet smakelijk.